commissaris van de Koning op het steertejacht, als boegbeeld van uw provincie, met gasten van Kwiezekwansje. Meesken moedje, lintjes voor het jaan en lintjes knippen. En de vinger van het eerste lierpij belenen. Dat is het beeld dat een soort meesken heeft van het werk van de commissaris. Maar de commissaris doet zo volle meer. Hij is ook vastzitter van provinciale steden en deputaire steden. Zo waarlijk helpen mij God aan. En ik als Rijksheer had hij een belangrijke rol. Biegelijks bij de beneming en werbeneming van uw burgemeesters. Het kabinet faciliteert, adviseert en stiept de commissaris. En jouwt zijn invulling onder het collegeprogramma met het thema Lokopien en brede wolveert. De commissaris had een centrale positie in Friesland. Hij stiet boven de partijen en had vooral een verbindende rol op politiek, bestuurlijk en maatschappelijk meet. Het behartigen van de belangen van de inwoners van uw provincie stiet voorop. Verbinding houden met 18 gemeenten, 11 steden en goed 400 dorpen. Daar gaat het om. En ook verbindings met bestuurders en gemeenten via ambtsbezitters en werkbezitters. Ook vanuit de tafelsjochhoudende rol. De bevindings worden toch persoonlijke contacten en senedig met betrouwelijke ambtsberichten onder het kabinet in Den Haag rapporteren. Het Frieske verhaal wordt verteld bij ontvangsten op het provinciehuis of de boeten van landelijke en regionale politici, ministers, staatssecretarissen, ambassadeurs en honorair consuls. Zelfs onder het koninklijk peer. De verbinding met de Mierskip krijgt staal toch bezitters on bedrouwen, organisaties en initiatieven. Maar ook toch publieke optredens, zoals bij sportwedstrijden en optredens in de media. Contact is er ook door het schrijven van felicitatiebrieven aan jubilarissen en meesten die een bijzondere prestatie leveren hebben. Ja, u woonde hier met uw zus. Als burgerheid van Friesland is het belangrijk dat de commissaris dicht bij de meesten staat. Een luisterend eer had, adviseert en meesten in contact brengt met elkaar. De commissaris had een ombudsfunctie. En bij zwierigheden, liek als in coronatijd, gaat de commissaris het peteer aan en gaat hij naar de meesten ta. Ja, dit is een bijzondere tijd, maar echt een beetje nieuwere tijd. En het is ja, voor Jimme het slimst vanzelfs, want er is volle minder contact met Jimme familieleden en vrienden en mensen uit het dorp. Maar gaat het nog wel een beetje met Jimme? Je hebt wel aardig? Je bent mooi er net uit. Het kabinet doet voor dit alles de tarriering en bevordert het zaad lok- en wolwijzen van de inwoners van Friesland. Het regelen van koninklijke onderscheidings is ook een taak van het kabinet. En als er iets is dat meestal een geluksgevoel jouwt, dan is het dat wol. Nou, dit is een prachtig cadeau, ja. Of een predicaat of een lintje vanzelfs. En dat geldt ook voor de stiepen onder cultuursector en natuurbehoud via het Prins Bernhard Cultuurfonds Friesland, daar de commissaris vastzitter van is. Inhoudelijk is het kabinet echt dwaande met brede wolveert en lokopieën. Biegelijks via het dossier bestuurlijke vernijing, de versterking van de democratie en het beloeken van de inwoners erbij, met de commissaris als oorjager. En dan het steertejacht. Meestentijds boeten het zicht van de camera's in het rand van de stille diplomatie en het bijnwaard brengen van meesken. Maar ook in de skiwerpers, bij feesten, evenementen en op televisie. Zichtbaar en herkenbaar zaten wij het graag joggen met elkaar.